Theo, van harte welkom hier aan de Ubbo MES Single. Dankjewel Jan, ik vind het super om hier te zijn. En ik ben op de fiets, zoals ik net al vertelde, dus dat is helemaal thuiswedstrijd. Ja, hartstikke goed. Wij hadden elkaar vorig jaar aan de lijn en toen vertelde ik jou over de online Quintor meetings. En toen gaf jij aan van joh, ik zou het best leuk vinden om een keer iets over Twilio te vertellen. Nou, ik zei joh, dat lijkt me erg leuk. En nou, het heeft even geduurd, maar we zitten nou toch bij elkaar om daar eens even over te praten. En ik zou je willen vragen om je eerst eens even voor te stellen. Wie ben je, wat is je rol bij ING? Nou. Ja, mijn naam is Theo Vlieswijk. Ik ben wat bij ons heet een IT Area Lead. Dat is gewoon een IT-manager. Dat doe ik nu zo'n 5 maanden. Daarvoor was ik de Global Product Owner voor wat wij Contact Center 2.0 noemen. En dat is de Global ING Twilio implementatie. En dat doe je al een poosje? Dat doen we vanaf de start. We zijn eigenlijk in 2015 begonnen met om ons heen te kijken om een betere manier te vinden om contact center IT te doen. De contact center wereld komt heel erg vanuit de telecom, dat is heel erg infrastructuur gedreven. En dat betekent dat het heel lastig is om changes te doen, dat het heel lastig is om dingen met elkaar te integreren. En je hebt daar een beperkt aantal leveranciers en wat er dan heel vaak gebeurde was dat we van de ene leverancier een upgrade moesten doen van een bepaalde versie. Niet omdat we nieuwe functionaliteit kregen, maar omdat hij de oude versie niet meer wou supporten. Maar door alle integratieproblemen had je een component die je moest upgraden. Daar was iets anders afhankelijk van die je moest upgraden en weer een andere. En voor je wist was dat een project van 9 maanden in een jaar dat we bezig waren met alleen maar dit soort lifecycle-achtige upgrades. En we kwamen eigenlijk helemaal niet toe aan het toevoegen van business value, aan echt innoveren in de callcenterwereld. En dat was eigenlijk de grote driver voor ons om überhaupt te gaan kijken en zo zijn we bij Twilio uitgekomen. En ING Leeuwarden was denk ik ook vooral de tak waar dit soort dingen werden beheerd voor ING, of niet in Nederland? Dit is heel erg begonnen vanuit ING Leeuwarden en deels met een aantal mensen van Quintor. Later is het uitgebreid, hebben we ook Amsterdam erbij gedaan. We hebben nog een Quintor team gehad in Amersfoort, die een van de componenten heeft ontwikkeld en een tijd beheerd. Dat was het Twilight team, denk ik? Dat was het Twilight team. Ja. En tegenwoordig hebben we 7 teams, waarvan 3 in Leeuwarden, 4 in Amsterdam, die samen de global componenten van dit platform maken. En waar we in 2016 nog visie hadden van we willen het anders doen, het moet software worden. Is dat vandaag de dag hebben we het ook gewoon echt. Dit is vandaag live in 8 landen. En we hebben naast telefonie hebben we ook chat en video en e-mail als kanalen. En daar kan je makkelijk tussen switchen. Ja. En dat zijn eigenlijk de 2 grote design criteria die we van begin af aan consistent hebben doorgevoerd. Alles wat we maken moet global zijn. Dus dat betekent dat we maken het 1 keer en je moet het in alle landen kunnen gebruiken. Maar wel zelf configureren dat het voor jouw journeys, voor jouw medewerkers, voor je klanten, dat het daar goed past. En de tweede, het moest echt omnichannel zijn, dus die meerdere kanalen ondersteunen, maar het moet ook heel makkelijk zijn om te switchen van kanalen. En een van de voorbeelden daarin is, als je nou met iemand aan het chatten bent, met een klant, en die klant zegt op een gegeven moment van, ik wil wel even verder, maar ik moet echt weg, ik moet in de auto. Dat de agent gewoon kan zeggen met 1 druk op de knop, ik bel u even en dan zetten we het gesprek voort terwijl u in de auto op de carkit verder gaat. Want die contactgegevens die heb je toch al? En het blijft gewoon 1 grote conversatie, dus ook in onze recording oplossingen blijft dat dan bij elkaar en dan kan je als je het later terugziet zien dat het in deze flow gegaan is en wat er bij elkaar hoort. En dat zie je ook in de praktijk gebeuren? Dat zien we in de praktijk gebeuren. We zien dat multi-channel, multitasking zoals we dat noemen, zien we meer en meer nu ontstaan. Dat je in plaats van dat je een apart groepje mensen zet die e-mail doet en een apart groepje mensen die dan telefoontjes afhandelt, kun je dat ook gewoon door elkaar mengen. En als je e-mails aan het doen bent, is het natuurlijk geen probleem als er dan een telefoontje komt. Dat telefoontje is op dat moment even urgenter, dan ga je eerst dat telefoontje even afhandelen en daarna ga je weer verder met je e-mail die je aan het doen was. Ja, dus de agents zijn eigenlijk continu aan het werk? Agents zijn zo effectief mogelijk aan het werk. Ik kan me herinneren wat het team in Amersfoort heeft gemaakt, dat het een dialer was, waardoor je eigenlijk, misschien moet jij het even vertellen wat het was en waarom het gemaakt werd. Een outbound dialer, dat is nog steeds een van de leukste componenten vind ik die we hebben. Wat je kan doen is daar eigenlijk een lijst met
klanten of contacten in uploaden. En van iedereen kan je meerdere telefoonnummers geven. En wat het systeem gaat doen, die gaat outbound bellen. En die probeert die mensen te bereiken. En pas als die klant daadwerkelijk opneemt, gaan we snel een medewerker erbij schakelen. En dit soort dingen, dat helpt enorm in de efficiëntie van zo'n callcenter. En we zien een leuke use case ervoor, dus een afdeling bij ons, dat heet Collections. Dat zijn mensen die bellen klanten waarvan we zien dat ze een achterstand hebben in hun betaling. Dat is natuurlijk altijd heel vervelend. Je hebt je hypotheek niet op tijd betaald of je leningaflossing niet op tijd betaald. Dus als de bank dan belt of een onbekend nummer belt, wat doe je dan? Ja, dat neem je niet op. Dus die mensen zijn heel slecht te bereiken. Terwijl het heel vaak voor die klanten zelf, voor ING natuurlijk, maar ook voor die klanten zelf, veel beter is om in een heel vroeg stadium contact te hebben. En dus bijna altijd zijn er afspraken te maken om weer uit die situatie te komen. Ja. Dus je bent nu ook eerder? Je gaat eerder bellen? Je kunt veel eerder die mensen bereiken. Ja. En die dial is wel een van de mooie succes om wat met getallen weer te geven. Waar ze vroeger een hele dag over deden met een team van 8 mensen, konden ze nu in 3 kwartier dezelfde groep mensen bereiken. Met 3 kwartier effectief aan beltijd. Wat ik me afvroeg toen die applicatie werd ontwikkeld, als ik gebeld zou worden en ik hoor niks, dan leg ik op, en zeker als ik gebeld word omdat ik wanbetalend ben, zeg maar. Hoe werkt dat in de praktijk? Kun je dan snel genoeg een agent ook, dat hij ook weet waar het over gaat? Want er worden natuurlijk heel veel mensen gebeld die niet opnemen. En dan wordt er eentje gebeld die wel opneemt. Ja, je kunt daar als ING, als afdeling zelf een beetje mee spelen. Je kunt sowieso instellen, ik wil nooit meer telefoontjes opzetten dan ik agenten beschikbaar heb. Dus dan is er altijd iemand beschikbaar. Ja, direct. Dat is een van de middelen die je kan doen. En dat zou je bijvoorbeeld doen in een scenario waar je mensen echt moet spreken. Je kan je ook voorstellen dat je zoiets kan inzetten voor gewoon een outbound salescampagne. We willen meer creditcards verkopen, ik noem maar wat. Ja. Ja, als je dan af en toe iemand wel aan de lijn krijgt, maar je hebt geen agent beschikbaar, ja, heel jammer, maar minder erg. Dus dat risico kan je eigenlijk mee spelen en dat is een knop die je dialer team daarin geïmplementeerd heeft. En het is wel een mooi voorbeeld van hoe je een global component kan maken. Dus er is iets heel generieks, maar je maakt knoppen waar de lokale landen en afdelingen aan kunnen draaien, om te zorgen dat het in hun journey precies past met wat zij willen dat er gebeurt. Toen was Quintor voor het eerst, toen ik ervan hoorde, toen was jij met Rutger de Smet ermee bezig. Ja. En toen heb ik ook tegen Marcel Hoekstra en Gert-Jan Kompagner gezegd, joh, ga daar eens praten. En ook tegen jullie dat gezegd. Want zij zaten bij het Panama team en hadden zoiets van, nou, we hebben het wel een beetje gezien. En toen waren jullie bezig om het alleen voor Nederland te doen. In eerste instantie. En toen was het eigenlijk een beetje van, oeps, we moeten opeens ING breed, gaat dit het dan wel worden? Dat speelde toch? Nee, dat is niet helemaal hoe het gaat. Dus we hebben van het begin af aan de visie gehad dat we dit global zouden doen. Okay. Alleen er was wel veel discussie binnen die ING-landen. Nederland was eigenlijk al heel tech-savvy, zullen we maar zeggen. Hè? En heel erg bezig met software, met API's en microservices. En dus wij zagen die stap heel erg zitten. Dat werd ook heel erg gesupport door de CIO, toen Peter Jacobs. Alleen bij verschillende landen was er best wel veel, die waren heel sceptisch van, ja, we weten wat we nu hebben, moeten we dan in dat diepe, moeten we die sprong dan gaan maken naar een toch wat onbekend software, gaat dat wel hetzelfde brengen? En toen hebben wij gezegd, nou weet je wat we doen, we gaan dit als eerste in Nederland doen. Dat heeft 2 voordelen. Aan de ene kant laten we daarmee aan alle andere landen zien, kijk eens, dit kan, want Nederland is ons grootste, meest complexe contactcenter. Dus als we met deze software dit voor Nederland kunnen doen, dan kun je in alle redelijkheid in Roemenië niet volhouden dat het daar niet geschikt is. Willekeurig voorbeeld, hè, Roemenië. Ja. Het tweede voordeel is, en dat is ook een beetje de agile mindset, dat je zo snel mogelijk wil weten waar je allemaal tegenaan loopt. Dus in plaats van te beginnen met het kleinste, makkelijkste, laten we dat eerst maar eens doen, dan hebben we iets. We zijn met het meest moeilijke, complexe begonnen. Gelijk de grootste risico's, head-on, die moeten uit de weg. En als je dat voor elkaar hebt, kan je gaan uitbouwen en ook naar de andere landen toe. En dat de grootste risico's zaten in Nederland? Daarom begon je daar? De grootste complexiteit zat in Nederland. Ja. Dus dan raak je die grootste risico's vanzelf. Ja. En hoe lang nadat je begonnen bent, is het eerste stuk live gegaan? Dat heeft echt wel even tijd gekost natuurlijk. Nou, het allereerste stukje hebben we redelijk snel gedaan. Dat was met de mensen in Leeuwarden inderdaad. Dat was de chatoplossing. Die is midden 2016 al live gegaan. Dus dat was in een paar maanden.
Maar dat was echt wel een MVP. Je kon chatten vanaf een website en de agenten konden antwoord geven en dat was het eigenlijk wel een beetje. In de loop van 2017, zo'n beetje Q3, hebben we de eerste echt telefonie pilots in Nederland uitgerold. En dat hebben we in eerste instantie gedaan bij People Services, dat is een interne afdeling. Dus eigenlijk niet het callcenter waarvoor het bedoeld was. Maar zelfs als het helemaal misgegaan was, dan hadden onze ING-klanten daar nog geen last van. Dat was puur intern? Eerst intern, ja. En daar vandaan uitgebouwd, alle Nederlandse afdelingen uitgerold. Intussen was ING heel erg, wat Unite heet, Nederland en België allerlei dingen aan het doen. Dus daardoor kwam België in een enorme versnelling. Spanje hebben we intussen gedaan. Spanje was die hadden echt gewoon lokaal problemen met hun oude oplossing. Dus die moesten gewoon echt iets nieuws. Dus daar was de timing gewoon perfect om dat dan maar te gaan doen. En zo hebben we het langzaam verder uitgebouwd. En nu zijn we live met 8 landen. En komende jaar verwachten we er nog 3, 4 bij te doen. En daarna nog een paar dat we in de buurt van de 15 zullen we gaan uitkomen. Jij noemde net eigenlijk vanwege met de dialer van een knap staaltje dat je eigenlijk in veel kortere tijd iets kan doen, maar waardoor je ook eigenlijk de klanten veel beter bedient. Dus dat is eigenlijk wat iedereen wil, die business value. Geldt dat voor dat hele platform ten opzichte van vroeger? En waar zitten, naar jouw idee, ook nog een paar hele grote voordelen van deze aanpak? Kijk, het hele platform is nu software geworden in plaats van infra wat we vroeger hadden. We hebben bovendien, we bouwen het zelf, dus we kunnen ook alle knoppen draaien, we kunnen doorontwikkelen, aanpassen, integreren wat we willen. Dat soort dingen gaan veel makkelijker dan vroeger. En om daar een voorbeeld van te geven is iets wat we ergens de komende weken gaan live brengen in Nederland. En dat heet Authenticated Calls. Authenticated Calls is een idee wat we al 4 jaar geleden hadden en ook echt onderzocht hebben in de oude wereld en we kregen het gewoon niet op een goed veilige manier voor elkaar. En het idee is dat je in je mobiele app van ING kun je inloggen. Daar hebben we een servicepagina, dus dan zie je een telefoonnummer staan. Je klikt op dat telefoonnummer. Dat kan vandaag al. En dan gaan we gewoon een telefoontje opzetten en kom je in het callcenter. En wat gebeurt er dan? Dan vraagt die callcentermedewerker, wanneer ben u eigenlijk jarig? En heeft u nog de laatste 3 cijfers van uw paspoort? Ja. Dat is eigenlijk heel raar, want je was net ingelogd in je mobiele app. Je was al bekend. Wat wij nu kunnen, omdat het allemaal software is, kunnen we dit echt gewoon doorgeven. Die authenticatietokens, die kan je op een veilige manier onder water zorgen dat die bij de medewerker terechtkomen, zodat als het gesprek bij de medewerker binnenkomt, die ook kan zien, niet alleen wie jij bent, maar ook dat je geauthenticeerd bent op dat level. Dus die weet ook gelijk, ik kan dit al voor de klant gaan doen, want ik hoef niet die extra vragen te stellen. En het is weer een voorbeeld van waarin, laten we zeggen, de klantjourney en de efficiëntie voor medewerkers bij ING hand in hand gaan. Want voor ING scheelt dit zomaar 40 seconden, 50 seconden op een gesprek. En gedoe voor de klant. En voor de klant scheelt het, ik weet niet of jij wel eens een callcenter belt, maar ik vind het zelf altijd buitengewoon vervelend dat ik dan de achternaam van mijn moeder moet gaan vertellen. Ja, mooi. Dat is wel een heel mooi voorbeeld. Ja. Nou, in het algemeen is dat ook een beetje die innovatie. Ik weet niet of ik het verhaal van de Apple Watch wel eens heb verteld. Maar ooit kwam de Apple Watch uit en toen hebben we binnen ING in 4 landen hebben we een project gedaan om het saldo van de klant te kunnen laten zien op die telefoon. Dat was natuurlijk super cool op dat moment en die 4 teams hartstikke veel rond gehad, 4 keer succes natuurlijk, hartstikke leuk. Maar na die 4 projecten hadden we dus in die 4 landen hadden we die feature dan live. Waar we eigenlijk naartoe willen is dat je als je dat project nou gewoon 1 keer gedaan hebt, dat je het dan in 15 landen live hebt. Ja. En dan zullen er altijd mensen zijn die zeggen van dat is vanwege efficiëntie is kostenbesparing. Nee, de echte winst zit in iets anders. Want die andere 3 teams die ook ditzelfde ding hebben ontwikkeld, kun je nu iets anders laten doen. Een andere innovatie die ook in 15 landen beschikbaar komt. Ja, dus in plaats van 1 innovatie in 4 landen, hebben we dan 4 innovaties in 15 landen. En dat is de echte versnelling waar we naartoe willen. En dat merk je nu, waar we staan nu met dit platform. We zitten op de grens van dat we dat beginnen te bereiken. Die Authenticated Calls is een mooi voorbeeld. We doen van alles met chats en chatbots zijn ook mooie voorbeelden. De eerste aanloop de eerste jaren was natuurlijk wel heel erg vervangen van dingen die er al waren, die mensen al gewend waren te kunnen doen. Dat moest je eerst doen, want je moest wel alles blijven werken. Ja. Dat moet er staan. Dus in die zin gaan we ook een beetje een nieuwe fase in met het platform. De visie was, we willen een platform wat echt software is,
wat internationaal gebruikt kan worden en wat al die kanalen ondersteunt. Nou, in essentie is dat er. En ja, er zijn 100 plekken waar dat natuurlijk beter kan en moet en daar werken we aan. Maar vanaf hier gaat het veel meer om wat voor nieuwe dingen kunnen we nou doen. Waar kunnen we verbeteren? Hoe kunnen we beter in de klantjourney integreren? En daar zul je zien dat mobiel natuurlijk een steeds belangrijkere rol ook gaat spelen. En Twilio is een platform, daar is heel veel in geïnvesteerd, er is heel veel software gebouwd. Dan zou je zeggen, joh, gebruik dat gewoon. Hoe werkt dat dan? Hoe zit dat dan? Hè? Ja, Twilio is het is een cloud-oplossing hè, en zij bieden API's, dus dat betekent bouwstenen waarmee je zelf je applicatie kan bouwen. En dan hebben ze bijvoorbeeld een API waar je mee kan bellen, zeg maar. Een /calls resource. Een van de leukste dingen die ik in 2014 ooit ontdekte was dat dit bestond en dat je dan met Postman kon je post doen naar /Twilio/calls en dan ging mijn telefoon. Nou, we zeggen helemaal je eigen telefoon ging helemaal geweldig. Ja. Ik heb dat maandenlang gewoon voor de lol gedaan. En ook om aan mensen te laten zien dat dat zo cool was. En ook om het te laten zien. Dat is gewoon superleuk. De architecten lachten me altijd uit en die zeiden, that's what it's designed to do. Ja. Maar dat laat het wel zien dat het gewoon echt software is. Hè. Dat zijn bouwstenen waarmee je zelf je applicatie kan bouwen. Inmiddels heeft Twilio ook wel een product dat heet Flex. Dat is meer hun hele callcenter oplossing. Een van de redenen dat wij dat niet gebruiken, ons totale platform is een mix van Twilio cloud componenten en dingen die we intern in ING hebben gebouwd. En een van de redenen is dat we dit, als we kijken naar global, dat niet alle landen op dezelfde manier naar risk kijken en niet alle regulators in landen op dezelfde manier naar risk kijken. Dus we hebben in het begin gekeken welke landen willen we dit uitrollen, wat is de strengste regulator eisen en wat kunnen we dan in de cloud doen en wat zouden we intern moeten doen. Ja. En toen hebben we al gezegd wat we in ieder geval moeten doen is dat we alle klantdata intern in ING houden. Ja, precies. Dus we hebben een manier bedacht waarop je in een telefoontje, als een telefoontje binnenkomt, de klantdata wel kunt gebruiken om te routeren, zonder dat we die klantdata in de cloud hoeven te zetten. Die houden we intern. Een ander voorbeeld is de recordings. Je bent wettelijk verplicht om bepaalde type telefoongesprekken, videogesprekken, chats, om die een of andere periode te bewaren. 7 jaar, 10 jaar, afhankelijk per land. Wat we daarmee doen is dat het telefoongesprek gaat natuurlijk door de Twilio Cloud. Dat moet natuurlijk door de public cloud heen. Maar op het moment dat dat gesprek afgelopen is en we willen een recording maken, dan wordt die recording gemaakt. Die wordt encrypted, asymmetrisch, zodat wij hem kunnen decrypten en Twilio zelf niet. Dan krijgen wij een callback. Dus wij halen die recording op en slaan hem op aan ING-kant, waar we er dan een zoekportaal en terugluisteren en zo bij hebben. Dat is een van de manieren waarop we het hele riskstuk adresseren. En risk is heel interessant in de financiële wereld natuurlijk, maar als je dat internationaal gaat bekijken, dan kom je ook erg grappige dingen tegen, vind ik zelf. De interpretatie in de verschillende landen van wat wij toch allemaal denken dat global wetgeving is of Europese regelgeving. Oh ja. Die interpretatie kan zo verschrikkelijk verschillend zijn. Hoe ze ermee omgaan. En wat dan toch goedgekeurd wordt, of juist. En ja, dat is ook interpretatie lokaal soms van de regulators. Hè? Dus de eisen die de regulators aan onze Duitse bank stellen kunnen echt anders zijn dan de eisen die onze regulators in Nederland stellen of in Polen of in noem maar op. Als je nou terugkijkt op het hele Twilio gebeuren, het is misschien een hele domme vraag, maar zie je dat als een succes? Hoe kijk je erop terug? Ik ben er enorm trots op. Het is een geweldig leuk succes. En het is iets wat in 2014, 2015 begon als een droom van, zou het niet enorm gaaf zijn als we op zo'n manier met contact center software om zouden kunnen gaan. En kijk waar we vandaag staan, dan hebben we zoveel bereikt. En dat was eigenlijk ook een van de redenen dat ik het leuk vond om hier bij Quintor wat te komen vertellen. Want, we worden allemaal een beetje geleefd in drukke banen door alle operationele dingen van dag tot dag. En je kan je voorstellen dat de dingen die bij mij terechtkomen vooral de dingen zijn die niet helemaal goed gingen. Het is heerlijk om af en toe afstand te nemen, een stapje terug en even, laten we zeggen, het grote verhaal weer eens te vertellen. En terug te kijken. Als ik terugkijk op wat hebben we in 4 jaar bereikt, dan is het ongelooflijk
met al die teams hebben bereikt. En dit is wel de power of software. Hè. Dit kan je met software doen. Dit is het grote verschil wat je ziet ten opzichte van een infrastructuuroplossing zoals we dat hadden. Wat ik ook wel heel mooi vond, want ik weet toch toen Marcel begon en zo, dat hij gewoon rechtstreeks met de core developers van het platform contact had. Hè? Hoe hebben jullie dat ooit voor elkaar gekregen? Nou, dat was eigenlijk niet moeilijk, want kijk, toen Twilio begon, Twilio's begon in zo 2007, 2008. En ik heb voor het eerst in 2014 van ze gehoord en toen ging ik daar wat mee spelen en zo kijken. En toen waren ze natuurlijk nowhere in de buurt van dat dit een oplossing was waar je een enterprise callcenter mee kon drijven. Natuurlijk totaal niet in de buurt. Je kon wat bellen, je kon telefoontjes opzetten, je kon sms'jes sturen en dat was het eigenlijk. Toen heb ik een keer met hem, met Twilio een gesprek gehad, telefonisch nog toen, waar ze zoal mee bezig waren. En dat waren wel precies de goede dingen, dat je bijvoorbeeld rotering moet kunnen doen, dat je andere kanalen dat toevoegt zoals chat. Toen dacht je, dit is wel een basis. Dit wil ik in de gaten houden. Ja. Toen dat was zeg maar tegen kerst 2014 en in 2015 in mei ben ik voor het eerst bij ze op bezoek geweest op een groot congres, dat heet Signal. Dat is een jaarlijks congres. Als je ooit de kans hebt om daar naartoe te gaan, dan moet je dat echt met 2 handen aangrijpen. Deel van de Quinto mensen is daar een keer geweest over. Ja, maar een paar jaar geweest, hè? Ja, dat was superleuk. Ja. Ik was op dat moment enorm impressed bij de hele Amerikaanse sfeer, hè, dat doet iets met je, dat is toch wel heel erg leuk. Maar ook de voortgang die ze hadden geboekt in de dingen waarvan ze in december zeiden dat ze ermee gingen werken. En dit was in? Dat was mei 2005. Een halfjaartje later, nog niet eens. Ja, en toen kreeg ik voor het eerst het idee van nou, dit zou echt wat kunnen worden. En toen hebben we na de zomer een hackathon georganiseerd van 3 dagen in Leeuwarden. Dat was echt fantastisch en toen hadden we een paar scenario's bedacht van nou ja, dat zal toch wel nooit lukken. Je kon chatten en dat dan een supervisor via zijn mobiel diezelfde chat mee kon kijken bijvoorbeeld. Nou, allemaal binnen die 3 dagen, al die scenario's, check. En we hebben er is een timelapse video van waarin je wordt natuurlijk een mooi scrumbordje gemaakt met allemaal stickies links in de to-do lane. En dan zie je over tijd hoeveel briefjes er helemaal naar rechts gaan. En er gingen veel meer briefjes naar rechts dan we hadden gedacht. Cool. Maar daarna hadden wij echt het gevoel van, nou, dit kan serieus worden. Toen zijn we serieus met Twilio gaan werken. Voor hun was dit ook een geweldige kans natuurlijk. Want zij waren op een stadium dat ze echt wouden gaan groeien. En er waren 2 dingen waar ze echt graag heel groot in wouden groeien. Eén was in Europa, want ze waren echt Amerikaans gericht. En de tweede was echt in de enterprise markt. Wat zij doen is hele grote aantallen kleine bedrijfjes, eenmanszaken, dat soort dingen. Daar hebben ze er heel veel van en daar draaien ze ook echt op. En enterprise kan je voorstellen is toch een wat andere wereld en andere requirements. Dus zij vonden het ook geweldig leuk om met ons te werken, om hun eigen product door te ontwikkelen. En dat hebben ze ons ook vaak verteld dat ze dat super leuk vinden. En daarom hebben we ook nu nog gewoon heel veel goede contacten met ze. Kunnen we op hoog niveau bij Twilio inprikken als dat echt een keer nodig is. En weet je, de manier van werken, dat hele bedrijf, tot en met Jeff Lawson is de CIO, dus de baas en een van de oprichters van Twilio. Als hij een presentatie doet op Signal, dan gaat hij altijd nog even staan te programmeren. Gewoon onstage, live demo's. Nou, en dat doen ze allemaal. Al die managers daar. En wij denken bij ING hebben we in 2015 een grote reorganisatie gedaan, waarbij we laten we zeggen, managers al zoveel mogelijk vervangen hebben door managers met content, die zelf vanuit de engineering komen. Vakinhoudelijke mensen, ja. Maar zij hebben dat nou echt een paar stappen verder te gaan. De meeste van onze managers gaan echt niet live on stage kunnen staan een demo in elkaar staan te programmeren. Nou, daar doen ze het wel en daar vinden ze het heel normaal, dat hoort er gewoon bij. Dat moet je kunnen als manager, want dit gaat over software, dus moet jij software kunnen maken. Dat is echt wel impressive als je dat een keer kan nemen. Ja. En we zijn als Quinto natuurlijk vanaf het begin betrokken geweest. Ik was meteen getriggerd door jouw enthousiasme en Rutgers enthousiasme. En toen natuurlijk ook door de jongens die eraan mee gingen werken. Hoe kijk je aan tegen de bijdrage van Quinto en van de Quinto-medewerkers? We hebben op meerdere plekken gewoon hele goede mensen gehad die samen met ING-engineers de combinatie van Twilio en ING-componenten hebben opgezet. En het waren vooral altijd mensen die echte software engineers. En ik denk ook dat de ING-engineers en ik zelf ook
hebben daar ook gewoon enorm veel van geleerd. Om wat het is om echt software engineer te zijn en om echt software te denken. Niet uit die oude IT-wereld, zeg maar, waar gaat het nou werkelijk om in software development? We hebben een tijd lang één los team gehad, Twiler noemden we al even in Amersfoort. Dat was voor die tijd ook een mooi model. Ik vind het nu wel prettiger om gewoon gemixte teams te hebben. Dus dat we gewoon goede engineers vanuit Quintor die gewoon meedraaien in ING-teams, waar we inmiddels ook een aantal echt goede engineers hebben, kan ik enorm blij zeggen. Ja, dat is ook heel erg belangrijk. Ja. Die core competence moet je in huis hebben. Ja. Ja, ik was bij je in december bij je thuis eventjes ondanks corona, maar om persoonlijk even een pakketletter af te leveren. Dat was een verrassing voor je. Je kwam van boven en we hebben in de tuin staan kletsen en toen vertelde je ook dat Jeff Lawson, de CEO van Twilio, ook een boek aan het schrijven was en dat heet Ask Your Developer. En je was daar heel enthousiast over. Ja. Je hebt mij ook een proefexemplaar, het was eigenlijk een beperkt exemplaar meegegeven. 12 januari komt het boekje uit. Als dit wordt uitgezonden, dan is dat boek al uit. Kun je daar iets over vertellen, wat je daarin aanspreekt? En je wordt daar zelf ook in geïnterviewd, in het stuk wat ik van je kreeg. Daar kom je zelf in voor. Ja, en het beschrijft hoe Jeff ook de samenwerking met ING heeft beleefd bijvoorbeeld. En daar word ik wel enorm vrolijk van. Ja, en trots op, kan ik me voorstellen. Enorm trots op. Ik vind ook dat we daar ook echt gewoon goed iets neergezet hebben. Maar Ask Your Developer, dat komt van de eerste keer dat wij in San Francisco waren bij Twilio, zag ik een hele grote billboard. Daar stond op Ask Your Developer. En dan Twilio. Verder stond er ook niks op. Dat beschrijft hij ook in het boek overigens, hoe ze daar kwamen aan dat idee. Maar dat is iets wat voortdurend terugkomt. Elk jaar daarna, als we weer bij Signal waren, dus door de hele stad heen vind je advertenties met Ask Your Developer. Sterk is dat. En het basisidee daarvan is hij denkt ook heel erg in software. We kennen allemaal software is eating the world. Maar als je dingen software maakt, dat is waar je ook je differentiatie als bedrijf kan doen. En als je wil onderscheiden van je concurrenten, dan doe je dat met software. Meer en meer is het succes van jouw bedrijf, is het succes van jouw software. Een van de eerste die dat echt zijn was Jeff Bezos van Amazon. En hij werkte vroeger bij Amazon. Jeff Lawson werkte bij Amazon als product manager. Alles gaat uiteindelijk over software. En meer dingen kunnen we in software vangen. Dat is de grote ontwikkeling die je ziet. En wat hij bedoelt met Ask Your Developer is dat je als bedrijven veel meer gebruik moet maken van de kennis van je developers. En ik herken dat binnen ING ook wel, dat een deel van de mensen de neiging heeft om zelf een oplossing te bedenken en dan aan je developer te vragen, wil je dit even bouwen? Hier is het lijstje, vind maar af. Ja. En dat is helemaal verkeerd. Wat Jeff zegt, en ik herken dat enorm, is in plaats van een oplossing te bedenken, leg gewoon je probleem uit. Vraag aan die developer hoe die het zal oplossen. En die hebben zo vaak ideeën die jou misschien wel verrassen, dingen waar je helemaal niet aan gedacht had. En uiteindelijk moet het allemaal bij elkaar komen en hebben we ook Customer Journey Experts nodig die bedenken hoe dan die hele flow loopt, hoe het past bij andere dingen die je klant of je medewerker al doen. Maar gebruik veel meer die kennis en ervaring van je developers, ook om gewoon je oplossingen te definiëren en niet alleen maar om te bouwen wat iemand anders bedacht heeft. Dat is ook een van de dingen die heel goed in Agile past. Als je vraagt, Agile is natuurlijk heel veel dingen en ik ben niet zo van één specifieke methodiek maakt me eigenlijk niet uit, maar Agile mindset ben ik wel heel erg van. En Agile mindset, wat mij daar vooral in enorm resoneert, is hoe je omgaat met requirements. Vroeger gingen we dan, als we iets nieuws wouden maken, dan gingen we met een hele grote groep, gingen we een dik document schrijven waarin alles stond wat we moesten doen. En dan daarna technische design doen, dan gingen we een tijdje bouwen en dan kon je eindelijk testen. En dan zag je altijd dat er 3 dingen misgingen. De ene was, soms was het niet helemaal gebouwd zoals opgeschreven was. Gewoon bugs moeten opgelost worden, dat zul je altijd zien, moet opgelost. Je ziet ook wel eens dat het precies gebouwd was zoals het opgeschreven was, maar wat opgeschreven was, was eigenlijk niet wat we bedoelden. Daar maak je ook fouten. Of wat je toen wel bedoelde, maar later anders
blijkt nodig te hebben. Dat is de derde categorie. Ja. Ondertussen kan de wereld veranderd zijn. En hoe meer tijd hier tussen zit natuurlijk, hoe groter dit effect is. Dat geldt voor alle drie die categorieën. Ja. Voor alle drie geldt dat je gewoon minder en minder van dat soort errors hebt. Als je iteratief werkt, begint met een MVP, daar vandaan stap voor stap op basis van klantfeedback, gebruikersfeedback, volgende stappen gaat zetten. En dat is echt wel die way of work. Dat is wel wat mij enorm aanspreekt, natuurlijk ook enorm aansluit bij Ask Your Developer. En ook in die agile way of work hebben we ook wel enorm veel geleerd van Twilio, moet ik zeggen. Even los van hun specifieke product wat zij leveren. Zij werken zelf ook helemaal op die manier. Zij zijn echt georganiseerd, zij leveren microservices. Hun hele bedrijf zit zo in elkaar. Ze zijn heel strikt in zeg maar de two-pizza rule. Hè. Als je meer dan 8, 9 mensen op een gegeven moment je team wordt, ga je het gewoon splitsen. Ja. En verzin maar een manier hoe je dat met je software assets doet. Maar je team je moet niet met teams van 15 mensen doen. Nee, dan neem je ook geen verantwoordelijkheid meer. Want dan heb je daar als individu te weinig invloed op. En je krijgt te veel coördinatie, je moet gaan coördineren over alle mensen tussen je team. Wat wij een beetje zien is dat maar 7 eigenlijk wel redelijk optimaal is. Ja. Mooi, Theo. Heel mooi verhaal. Erg leuk. Zo'n boekje, is dat ook leuk om te lezen voor onze software engineers? Ik denk dat het heel leuk is voor software engineers. Geeft je zeker een beeld over hoe je naar software kan kijken. En die staat tenslotte midden in die software revolutie. En Jeff noemt het is eigenlijk een soort van de derde software revolutie. Je moet het boek maar lezen om uit te leggen, om te snappen waarom het de derde heet. Ja. Maar meer en meer, het is vooral ook iets van om je heen te vertellen. Hè? Dus het is goed als software developer, maar ook als IT-manager, anywhere, om dit te lezen. Maar vooral ook, laat het vooral ook lezen aan je business counterparts, aan Customer Journey Expert, aan wat bij ons Tribe Leads en Product Area Leads heten. Ik denk dat we daar, het gaat uiteindelijk over de manier waarop we met z'n allen software produceren. En ja, ik denk uiteindelijk draait het om, waar ik heel erg in geloof, is het succes van ING is het succes van de software van ING. Ja, dat vind ik een hele mooie afsluiting, Theo. Heb je nog iets toe te voegen? Of? Nee, dankjewel. Ik vond het superleuk om hier te zijn. En een deel van jullie werkt al voor ons. En ik hoop jullie heel snel fysiek weer eens een keer te kunnen zien, want dat missen we allemaal wel enorm, denk ik. Ja, wij ook. En onze mensen ook, dat weet ik. Ja, nee, dat is superleuk. Heel erg bedankt voor dit gesprek. Ik vind het heel inspirerend en leuk om je er enthousiast over te horen vertellen. En ik had je al gezegd, misschien is het ook wel leuk om een keer nog een referentie voor op onze website en ons boekje. En die zei, dat wil ik best eens even overleggen of dat oké is. Ja. Maar dit is eigenlijk veel te veel stof, dus dat moeten we heel erg selecteren. En ik denk dat Ray daar ook al moeite mee krijgt. Echt een geweldig verhaal, dankjewel. Hartstikke leuk. Ja, dankjewel. Top.